sopa kompas tu gaan halfie op bakkie. Ons gaan sopa kompas tu like jonge sopa. Ons gaan sopa kompas tu. Ons lekker sopa. Nee, weg, girl, my haar is gaan doen. Dan moet ek haar by die sopa kompas gaan doen. As my haar gaan doen is. Ek gaan niet maar kom hy aan kunnen gaan zo akala maar het mora seker skoko asalaya o just vir sopa kompas jou arm bedang. So nee, dis after shishonit. Dis maar nog niet zo omdat je haar gedoen hebt. Je haar, kijk hoe ik my haar zo nou doen dat ik ga het zien op jou zoen. En nog een ding, morgen gaan we weer sopa kompas en dan ja, dat is maar boezas. En dan gaan ze weer sopa kompas doen. Die bakkie gaan lekker vol. En dan eet ik sopa lekker. Zo met jou. Dat is zo stuff.